Vandaag de dag moet alles digitaal. Een dagboek of column op het scherm heet een blog. Vertel je je persoonlijke stories voor een videocamera, dan heet dat een vlog. Bridge spelen kan via het internet, oftewel online. Echt nieuw is het allemaal niet. Tussen 1922 en 1928 had de United States Playing Card Company een eigen radiostation, WSAI. Een van de meer dan 600 radioomroepen in Amerika. In de buurt van Cincinnati werd een stuk land gekocht voor het plaatsen van de zendmast. Het bereik was dermate goed dat het signaal vaak nog in Nieuw-Zeeland werd opgepikt. Wat moet een fabrikant van speelkaarten met een eigen radiostation? Met dat station kon de fabrikant optimaal reclame maken voor de eigen producten. Onder meer door diverse kaartspelen een eigen programma te geven. Bridge Bar Radio was zo'n programma. Zo nam de populariteit van Bridge in die jaren alleen maar toe. Het was voor veel bedrijven en merken een paradepaadje. De verkoop van radiotoestellen nam ook toe. In Amerika in 1923 werden er zo'n 100.000 stuks verkocht. Een jaar later 1,5 miljoen. Zoals de moderne social media mensen dichter bij elkaar kunnen brengen, gebeurde dat destijds ook met radio-uitzendingen. Mensen organiseerden radioparties om samen met hun vrienden te luisteren naar of dansen op de nieuwste muziek, zoals jazz. De United States Playing Card Company zag de combinatie tussen radio en bridge wel zitten. Niet zozeer om bridge te promoten, nee, het ging hen veel eerder om het promoten van hun eigen boeken en speelkaarten. Bridge was maar bijzaak. Veelal lag qua programmering de nadruk wel op bridge. Met nieuws over toernooien, met lezingen, met lessen over strategie, speltechniek en interviews. De bridge-grootheden uit die dagen waren veelvuldig te horen, zoals Sidney Lance en Milton Work, maar ook Evie Shepard en W.C. Whitehead. Bridge by Radio werkte zo. De luisteraar ging thuis klaarzitten, met de kaarten gedeeld zoals door de programmamakers was aangekondigd. De experts in de uitzending legden ieder bod en spel tot in detail uit. In 1928 was het niet langer nodig een eigen radiostation te onderhouden. Een landelijk radionetwerk bood feitelijk hetzelfde bereik, maar zonder de kosten voor technisch personeel, speciale apparatuur of elektriciteit. De zender werd verkocht. WSAI bestaat nog steeds als onderdeel van een groter bedrijf. Het bereik is weliswaar kleiner geworden, maar de programmering gaat nog grotendeels over sport. Het is in feite een regionale sportzender geworden. Waarschijnlijk weten maar heel weinig van de huidige luisteraars dat hun favoriete zender ooit is begonnen als radioomroep over bridge.